Hi, ik ben Mary Groosma van der Branden. Ik kom uit Breskes. Ik ben huismoeder en ik heb een hobby. Geleden toen we hier in dit huis kwamen wonen, zagen we dat er een boom in de tuin stond. En wij hadden zoiets van, nou, dat is een boom. Maar toen ineens gingen er in het voorjaar begonnen de vruchtjes aan te groeien en later grotere vruchten. En we hadden het wel eens opgezocht en we dachten, nou, dat is niet eetbaar. Tot er hier een vriend van ons kwam en een vrucht van de boom afpakte. En die zei, ah, lekker, een pruim. Ja, pruimen. We hadden dus blijkbaar een pruimenboom. Maar zowel mijn man als ik eten eigenlijk geen pruimen, want dat vinden we niet lekker. Dus we dachten, ja, wat moeten we nou doen met die pruimen? Dus we dachten, we gaan er jam van maken en liqueur van potten. Nou, dit is hem, onze boom. Daar is het mee begonnen. Wij dachten, we gaan jam ervan maken. En we gaven eens een beetje aan familieleden en eens een keer aan vrienden. En eigenlijk de jam die viel heel goed in de smaak. En later dachten we, goh, we gaan ook eens proberen er liqueur van te maken. Nou, dit is zo'n wekpot. Die gebruiken we voor de liqueur. Eerst plukken we de vruchten. En de vruchten die we op dat moment kunnen verwerken, die, nou ja, we snijden het, we doen het erin. We doen er ingrediënten bij die ik niet ga vertellen. En dan zetten we het weg zo'n 3 maanden ongeveer. Bij de jam, ja, we koken de jam met de geleisuiker en dan doen we het in jampotjes. En hetgene wat we niet kunnen verwerken, dat vriezen we in. Afgelopen voorjaar hebben wij er ook een rabarberplant bij gezet. En daar zijn we nu een beetje mee aan het experimenteren. Om dat samen met de pruimenjam om dat te vermengen. Om een rabarber pruimenjam te maken of een pruimen-rabarberjam. Toen we de jam en de liqueur in flessen en potten deden, vonden we het nog een beetje saai. Dus we dachten, we gaan een mooi etiket voor erop ontwerpen. Als basis hebben wij de pruimenbloesem gepakt. En we hebben dan een naam verzonnen. En Brandeman komt in feite van Brand is van mijn achternaam, van den Branden. En Man is van Groosman, de naam van mijn man. Nou, Kikker TV, bedankt dat jullie er waren. En kom nog eens terug. Doei!